Krijgt als lamkes en hinders worden ezels vaak bijna in de maaitijd. Maar in het Boatus en Bisterpark is Krekling een mini-ezel binnen. En daar ben ze dan ik tierenwies mee. We gaan net elke keer een mini-ezeljong. Het slagen het net elke keer, zeg maar. Het ben wel een onbehuisdier, maar wel een beetje moeilijker. En voor ons. Ik ben 2 jaar al dat we een verhaal gingen. En eindelijk is een merrie. We gaan alleen nog maar heen hoor, dus ik ben heel wies mee. Het is net alleen nog maar pracht en praal, want het voer is 50% duurder worden. En dat geldt voor alle beesten. Daar komen de gasprijzen nog bovenop, dat ze ik maar te krijgen hebben. Nou, als je het alleen nog al houdt, de energiekosten, dan ben je voor een bedrijf dus €50.000 per jaar aan. En dat is dus €1 per persoon. En als je bijvoorbeeld zegt naar voerkosten, ja, dat is ik gauw een naar 6 zo'n. Ja, tel alles maar terug. Toch bloot de tangongsprijs gelijk en hopen ze dat het jonge mini-ezeltje wat extra mees kan lukken zal. Ja, wij kunnen net samen zeggen van wij doen uw kaartjeprijs met €2 omheen. Want dan ben ik bang dat er minder mensen komen. Dus dan zit je direct niks mee op.